op Hippiecentrum Montfort. Vandaag gaan wij een clinic organiseren met Robert Erens. Het is lekker vroeg, zondagochtend. En wij hopen dat we voor onze deelnemers er een hele fijne en leerzame dag van kunnen maken. Wij nemen jullie deze dag graag mee in wat een clinic nu eigenlijk betekent. We hebben ponycategorieën, we hebben paardencategorieën en deze hebben we ingedeeld op niveau. Dus geniet ervan en graag tot zo. Ik heb hier een hele leuke jonge Amazone staan. Die komt vandaag kijken naar de kliniek van Robert Erens. En wat vind jij nou eigenlijk zo leuk aan een kliniek? En dan paardrijden sowieso. Wat is daar nu eigenlijk super leuk aan? Ja, paardrijden is gewoon zeg maar dat je de ervaring ervan hebt. Ja. En ja, ik vind zelf dressuur vind ik mooi. Maar springen ja. Vind ik ook best wel leuk. Ja. Dus dan heb je meer ervaring. Ja. En ja, een kliniek is leuk omdat je krijgt aan meer te leren. Mm-hmm. En ja, het is gewoon spannend. Het is gewoon leuk. Ik heb meer les bij nodig, zeg maar, met de handen bij elkaar houden. Mm-hmm. Maar, en met tellen van de sprong af. Dus zeg maar 1, 2, 3 en dat je okay. Er dan overheen springt met die galopsprongen. De afstand rijden. Ja. Ja, oké. Okay. Mijn moeders paard heet Rani en mijn pony heet Laila. Oké, okay. En hoe oud zijn ze? Rani is 26 en wordt in april 27. En Laila is ook 26 en wordt in mei 27. Nou, wat een mooie leeftijd zeg. Ja. En zijn ze nog ook lekker fit en zo? Ja. Ja? Oh, fijn. Wat leuk. Nou, en hoe vaak rij jij per week? Ongeveer. Of verschilt dat heel erg? 5 keer per week. 5 keer per week. En doe je dan vooral dressuur? Of doe je dan springen en dressuur? 3 dagen doe ik dressuur en 2 dagen doe ik springen. Oké. Okay. En dan krijg je ook les? En, ja. Oké, okay, dressuurles en springles of alleen springles? Springles krijg ik van Nico Nielsen. Mm-hmm. En dressuurles krijg ik van mijn moeder. Oké, wat leuk. Dus je hebt een gedeelde hobby samen met je moeder? Ja. Nou, wat leuk. Dus het zijn eigenlijk een beetje paardenmeisjes ook. Ja. Hartstikke leuk. En vind je het verzorgen eromheen, vind je dat ook leuk? Of doe je liever alleen rijden? Ja, ik vind poetsen ook wel best wel leuk. Alleen de stal en messen doe ik liever niet. En heb je ook veel vriendinnen op de manege? Ja. Ja? En dan doen jullie lekker samen rijden en zo? Ja. Oh, wat leuk. Nou, dan... Komt dat helemaal goed? Dan word jij een jonge springamazone, of dat ben je eigenlijk al, hè? Hartstikke leuk. Nou, oké. Okay. En daar ga je vandaag goed naar kijken hoe dat, wat Robert er allemaal van handige tips over geeft. Ja. Nou, dan wens ik je veel plezier vandaag en ik hoop dat je er heel veel aan hebt als je weer op je pony zit. Ik vind het heel fijn dat toch kinderen van een professioneel toch wat kunnen leren en ook op de manier hoe hij nu bezig is, moet ik eerlijk zeggen. Je hoort heel veel tips en dingetjes. Ja, ik vind voor de kinderen is het wel heel leerzaam. Oké. Ja. En is dat ook omdat bijvoorbeeld je kind, heb ik begrepen zojuist, dat een nare ervaring heeft gehad 2 weken geleden? Dat is juist 2 weken geleden met de pony over de kop geslagen. En vanaf dat moment heeft ze eigenlijk heel veel moeite om te springen. Ja. Ik heb er zelf ook moeite mee. Ja. Maar ja, ze springt nu weer. Ja, dat is wel... Ja. Ja, het was mooi om te zien. We hebben net kunnen zien op het losrijterrein. Robert die begeleidt de kinderen vanaf het losrijden tot zeg maar, aan het parcours springen. En we zagen net eigenlijk al gebeuren dat ze toch al behoorlijk hoog weer gesprongen had. En het begon steeds zekerder te worden. Ja, dus het is leuk om misschien nu, bedankt voor je verhaal. Ja, en leuk dat jullie er zijn. En misschien om even mee te kijken naar Dalicia.
zijn bezig met de volgende groep. Dit is de DB-categorie. En ze zijn op dit moment aan het losrijden. Robert die helpt ze meteen van begin af aan. Dat is eigenlijk ook een beetje de bedoeling van een clinic. En als ze zo meteen een paar sprongetjes hebben gemaakt, dan gaan ze naar de andere piste en dan gaan ze daar een parcours te springen. Dus we gaan nu eens kijken hoe deze groep het gaat doen. Zoals jullie zien, allemaal verschillende ponies. Wel ontzettend leuk. De kleinste loopt achteraan. Mooie knotjes in ook. Zien er allemaal super leuk uit. En ja, we zijn heel benieuwd dadelijk naar de reactie van de ruiters. Of ze het een leerzame clinic vonden. En wat vond je van de clinic? Leuk. Ja? Vond je het leuk? Oké, en wat is jouw niveau? Ik rij CL, CM, of ja, ik ga dit seizoen ga ik CM starten. Oké. En je pony, is het een ervaren pony of nog een... Ja, gesprongen. Ah ja, het zag er goed uit. En is dat je zusje? Ja. Wat leuk. Dus dadelijk als de grote zus de grote is voor de pony, dan ga jij verder. Heb je vaak les? Ja, één keer in de week privéles en dan op de club. Oh, wat leuk. Ja. Nou, leuk dat je er was en veel succes op de wedstrijden, hè? Ja, jij ook, hè, meid? Nou, ik vind het gewoon heel leuk om dat een keer mee te maken. Mm-hmm. Want hoe vaak komt Robert in de buurt, dat maak je niet gewoon mee. Dat vind ik gewoon top van jullie hier, dat jullie dit organiseren. Leuk, dank je. En het is altijd leerzaam. Ja. Er worden altijd tips meegegeven. Ja. Selina heeft een nieuw paard. Die is overgestapt van de ponies naar de paarden. Nou, dus voor haar is het ook allemaal nieuw. En ik denk dat Robert Bas bruikbare tips voor haar heeft. Ik vind het heel leerzaam om dat een keer te kunnen doen. Hartstikke leuk. Nou, je hebt net een clinic gereden. Wat vond je ervan? Ja, echt heel erg leuk en heel erg leerzaam. Ja? Ja. En wat had je een doel toen je hier naartoe kwam? Ik heb mijn pony pas sinds oktober. En het probleem was een beetje, hij hangt aan mij en hij trekt aan mij. Ja, daar krijg ik wel hele goede tips voor. Ja. En vond je al dat je verschil maakte tijdens de clinic? Ja, wel heel erg. Want in het begin trok hij echt heel hard door. En aan het einde kwam hij eigenlijk heel netjes omhoog en niet meer trekken in hand. Ja. En wat heeft Robert daar van tips voor gegeven? Ja, ik moet vooral letten op het feit dat ik zelf in mijn zit blijf zitten en me niet naar voren laat trekken. En ik moet opletten op dat ik hem genoeg been blijf geven, want hij is eigenlijk niet actief genoeg. Maar hij trekt wel, zeg maar. Dus ik moet mijn been erbij houden en meer op mijn zit blijven zitten. Oké. Okay. Ja. En heb je vader, zeg maar, buiten de kliniek vandaag, hoe vaak rij je per week? Ik rij normaal 6 dagen in de week en 2 keer in de week springles. Mm-hmm. Ja, en dan 1 dag rustdag. Ja. En rij je al lang? Of, Ja, dit is 8 jaar. Oh, oké. En wat is je leeftijd? 14. Oké. Ja. Nou, leuk. En je pony, hoe oud is die? Hij is dit jaar 15 geworden. Oké, mooie leeftijd. Ja. En gaan jullie ook wel eens op wedstrijden? Ja, jawel. Ja? We zijn nou net sinds januari officieel gestart, restuurwenspunt gehaald. Dus. Oh, wat goed. Ja. Nou, leuk. Dan hopen we dat je een leerzame dag hebt gehad vandaag. Ja, en dat we je nog eens terugzien, misschien bij een volgende clinic. Ja, graag. Ja, dankjewel. We hebben je net ook gezien binnen en hebben wel een paar vragen gesteld. Nu ga je met je pony weer richting huis. Ga je nog wat leuks doen vandaag? Ja, ik heb proefwerkweek. Ja, dat is natuurlijk wat minder, hè, op zondag. Ja. Oké, maar nu heb je wat energie kunnen opdoen, hè? Ja. Voor weer lekker aan de studie te gaan. Moeten jullie ver rijden? Een half uurtje. Oké. Nou, dan wensen wij jullie een goede terugreis. En bedankt dat mama hier naartoe is gereden, hè? Hartstikke leuk. Ja, jullie ook bedankt. En heel veel succes in de toekomst. Ja, in de paardensport. De enige jongen van vandaag en tevens prijswinnaar van de Like, Share en Win-actie, Ruben Spee.
Nou, daar komt hij aan, meneer Robert, met de volgende groep. De ponies zijn allemaal fijn losgereden. Dus nu gaan ze één voor één op een koertje springen. Dan gaan we jullie meenemen om te kijken wat de voorbereiding van zojuist van uitwerking heeft in het parcours. Dit zijn tevens wedstrijdcombinaties. Dus al deze combinaties nu in de piste die gaan ook allemaal op concours. Het is wel echt een prachtige combinatie met te kijken. Ja, allemaal met zo'n kleine snelle jelle. Ja, ja. Kijk eens daar, hoppa. Oh. Ook zo in de manieren, zo met voorbeen. Prachtig. Kijk, oh. Ja. Nou, dus prinses scheurde de baan. Ja? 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 Ik heb er veel van geleerd en ik ga er ook heel veel mee doen. En wat heb je vandaag geleerd? Dat je mooie lijnen kan rijden. Mm-hmm. En dat je heel goed moet zitten, blijven zitten voor de sprong. En de drie hindernissen voor de sprong een beetje vooruit moet rijden. Oké. Dus je bent helemaal tevreden? Ja. Gelukkig. En dan ga je morgen weer rijden? Ga je het allemaal weer oefenen? Ja, ik ga het zeker oefenen. En ik hoorde van je vader dat je nog meer ponies rijdt en ook al op grote paarden. Dus, ja, 3 paarden, 2 ponies. Nou, en je hebt ook nog tijd om te leren van school? Ja. Nou, heel goed voor jou. Leuk dat je hebt meegedaan. En prinses, dikke duim. Geweldige pony. En een fijne terugreis. Ja, dank je wel. Hier hebben we Ruben Spee en zijn knappe pony. En Ruben is de winnaar, of een van de winnaars, samen met Kivara de Waal van de Like, Share en Win actie. En Ruben die was opgegeven door opa, geloof ik, hè? Ja. Klopt dat? Ja. En ben je blij met de gewonnen clinic? Ja, dat wel. Ik heb heel veel mogen leren van Robert. Ja. Ik vond het heel fijn. Ja, ik hoop dat hij ook wat geleerd heeft. En wat vond je dat hij moest leren? Hij moet vooral nog leren dat hij ietsjes rustiger blijft in het parcours. Oké, maar ik vond het er wel heel goed uitzien eigenlijk. Ja, hij is heel lief. En je rijdt ook wedstrijden met hem? Ja. Oké. Ik ga nu in de dressuur A1 starten en in het springen rijd ik nog steeds in de B. Oké. Nou, hartstikke leuk. Mm-hmm. En zou je het nog een keer doen, zo'n clinic? Ja? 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 Nou. Ik heb geleerd en ik hoop dat ik nog meer kan leren dan. Super. En hoe oud ben jij? Ik ben 12. En je pony? 11. 11. Nou, dan passen jullie goed bij elkaar. Mm-hmm. En allebei jongens? Ja. Ja? Ja. Ja, dat jij een jongen bent, dat zie ik. Maar de pony, dat, hij ziet eruit als een jongen, ja. Maar je weet het nooit, hè? Ja, maar nou, hartstikke goed. En dan zo meteen nog een leuke handtekeningenkaart binnen van Robert. Dus niet vergeten, want er zijn er al een paar weggereden zonder handtekeningenkaart. En dat is natuurlijk jammer. Dat zal ik onthouden dat ik niet mee moet nemen. Nou, goed zo. Nou, bedankt dat je er was, samen met je knappert. Kijk. Die weet hoe die het moet doen. Die weet beter als mij, de pony. Op die rechterkant precies hetzelfde, hè? Ook mooi met dat schakelen bezig blijven.
iedere keer kijken dat we goed vanuit dat binnenbeen naar die buitenteugel toe rijden. Dat we die druk in die buitenteugel houden. Die binnenhand maakt mooi een beetje los. En dat binnenbeen daar vraagt de buik. De warming-up eigenlijk voor het springen. Heel belangrijk voor de ponies dat de bloedstroming goed aan de gang komt. En nu in het dressuurwerk zijn we eigenlijk al bezig dat wij de ponies daar kunnen laten lopen waar wij willen. Mm-hmm. Dus dat we straks eigenlijk tussen de hindernissen ook moeten hebben dat we die controle voor elkaar hebben. Dus okay. Dat zijn we nu eigenlijk dan zonder hindernissen alvast aan het voorbereiden. Nou, hartstikke leuk. We hebben veel leuke reacties al van de deelnemers. Dus, super. Ja, je moet goed. Nog even, Robert. Ja, maar dus ik ben... Ja, gaat goed. We wensen jou veel succes. Ik loop even naar deze dappere deelnemster hier. Gaat het een beetje? Ja. Ja? Heb je ons nog iets beetje kunnen genieten van de kliniek? Ja? Al fijn. En hoe kwam dat? Denk je dat... dat je, volgens mij ben je twee keer gevallen, of niet? Ja. Ja. Omdat ze zo hoog sprong. Ja. Maar je hebt het wel heel goed gedaan, vond ik. Ja, echt heel knap. Ja. Super meid. Maar dat hoort er ook bij je, met paardrijden toch? Alleen dat is... heb je ook traantjes in de ogen. Ja, maar je hebt het heel goed gedaan. Echt waar. Ik heb gekeken, zag er super uit. En die pony springt ook heel hoog. Ik zou het in ieder geval niet volhouden bovenop. Dan hadden we een aardbeving gehad. Maar... je pony, kun je daar iets over vertellen? Hoe oud ze is? En... Ze is 7. En heb je haar zelf een beetje ingereden? Of, Nee, we hebben haar bij iemand anders gekocht. Oké. Maar het is wel een hele uitdaging, hè? Ja. Maar vaak de moeilijkste uitdagingen, daar heb je wel uiteindelijk het meeste, meeste voldoening van. Mm-hmm. En dat is nu niet leuk, maar later kun je er misschien een keer om lachen. Hopen we, hè? Nou meid, doe rustig aan. Ik hoop dat je morgen niet te veel spierpijn hebt. En dat je alsnog een beetje met plezier op de kliniek terug kan kijken. Oké? Okay? Ja. En veel succes thuis met trainen. Ik hoop dat je er iets aan hebt gehad. Dankjewel. Hoe is de interactie tussen jou en de deelnemers vandaag tot nu toe? Eigenlijk loopt dat heel goed. Oké, je voelt, kinderen zijn af en toe nog een beetje gespannen in het begin. Ze vinden het een beetje spannend. Ja. Maar toch komen ze vrij snel los. Ik probeer dat op zo makkelijk mogelijke manier te doen. Dus ook door dingen te vragen, dat ze af en toe zelf ook antwoord moeten geven. En eigenlijk loopt dat op een hele ontspannen manier. Dat is heel goed te horen. En wat vind je van de progressie tijdens de kliniek? Ja goed, ik moet zeggen, je hebt tot nu toe een aantal fijne combinaties tussen zitten. Kinderen die het ook snel oppakken, er wat mee doen. En ik moet zeggen, want het is natuurlijk, je kunt er wat mee doen, maar je moet natuurlijk van de andere kant ook het gevoel hebben om er wat mee te kunnen. Mm-hmm. En dat valt heel erg mee. Okay. Ja, positief. Dus je kunt goed werken met de combinaties. Ja. Ja. Zijn we wel heel nieuwsgierig wat de meest voorkomende rijtechnische punten zijn van vandaag. Kom je specifiek iets vaak tegen? Ja, ik moet eerlijk zeggen, in het losrijden. Qua dressuurmatig moet ik zeggen, is eigenlijk aardig goed onder controle. Mm-hmm. Maar waar je constant een beetje tegenaan loopt, is in het parcours eigenlijk de juiste lijnen rijden. Mm-hmm. Bochten mooi netjes afwerken, rechtuit naar de sprong. Daar is af en toe nog een beetje slordig in het begin. Of laten ze het nog iets te veel waaien, zou ik maar zo zeggen. Mm-hmm. En daar is nog wel wat winststand te behalen om dat netjes af te werken. Oké, maar je maakt er dan het einde van de kliniek wel dat jazeker. Oké. En maak je dan ook verschil in leeftijden bij de kinderen? Dat, dat die wat ouder zijn, het wat makkelijker oppikken dan de jongere kinderen? Ja, dat is natuurlijk wat het vaak het moeilijk is. Oudere kinderen hebben iets meer overwicht op de pony, kunnen iets beter inwerken, hebben ook iets meer kracht. En dan ben je iets sneller bij het resultaat als met de kleintjes natuurlijk. Mm-hmm. Maar ik moet zeggen dat die kleintjes het zeker ook goed oppikken en er goed mee omgaan. Nou, dat is... goed te horen. En heb jij een idee hoeveel deelnemers we vandaag hebben? Ja, wij hebben heel wat deelnemers. We hebben zeker rond de 30 combinaties, denk ik wel, als het er niet meer zijn. Dus we kunnen er voorlopig nog even tegenaan. Bedankt voor het kijken naar deze video. De kliniek is gegeven op Hippiecentrum Montfort. Doe een duimpje omhoog. Abonneer op dit kanaal. Dit kanaal. Ja, en heeft u nog vragen of wilt u commentaar geven op vandaag, kan hier naartoe gestuurd worden. Bedankt.